De heer Van Hagen nog even over de inleiding. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, het komt omdat in de inleiding toch wel uitvoerig op China werd ingegaan en ik dat niet zag terugkomen in een van de andere blokjes. We zien dat, dat China natuurlijk een groot probleem is voor Nederland en voor het Nederlandse MKB. De staatssteun, de patenten die worden geschonden, de keurmerken die worden vervalst. En dan vraag ik me toch een beetje af, we bestellen natuurlijk allemaal bij AliExpress en dat wordt voor een appel en een ei hier bezorgd. Kunnen wij nou niet, want ik hoor de minister zeggen dat we dat allemaal bij voorkeur in EU-verband moeten regelen. Kunnen we nou niet ook gewoon als Nederland zijn, als 16e economie van de wereld, ook paal en perk stellen aan bepaalde dingen. Door bepaalde dingen wel zelf te regelen, zoals de BTW, zoals de invoerrechten. En zoals bijvoorbeeld het postverdrag, ja. Hè, waardoor, nou ja... U begrijpt wat ik bedoel. Kunnen wij zelf wat doen? Voorzitter, ik begrijp geheel wat de heer Van Haga bedoelt. En het antwoord is dus nee. Invoerrechten, daar gaat de Europese Unie over. BTW ook. Sterker, ik denk dat als wij iets richting China willen doen, dat als wij dat als Nederland doen, dat wij daar niet sterk genoeg staan. Als we dat in Europees verband doen, dan staan we met die grote, machtige interne markt die we hebben sterk en dan kunnen we een vuist maken. En één van de elementen die ook volgende week in Genève op de agenda staan, juist om die staatssteun vanuit China, het stelen van intellectuele eigendom, dat staat daar op de agenda. En ik denk dat de WTO een enorme belangrijke rol kan spelen om daar China in te disciplineren. Ja. En uiteraard ontwikkelt de Europese Unie ook een handelspolitiek instrumentarium om daartegen op te treden. Maar als wij dat als Nederland in ons eentje gaan doen, dan bereiken we niks. Dan bereiken we alleen maar moeilijke situaties. Dat moeten we in Europees verband doen. Ja, voorzitter. Ik weet echt niet hoeveel interrupties we hebben. Dat is misschien wel handig om even te weten. Vijf. Goed, dus ik ben al met mijn tweede bezig. Dat is wel vervelend. Ja, de WTO is natuurlijk een langslepende zaak waar weinig schot in zit. En het is met veel van die supranationale organisaties natuurlijk zo dat het op papier heel leuk klinkt. Maar naar China toe zit daar eigenlijk vrij weinig schot in. Dus om daar al een kaart op te zetten lijkt me wat hoog gegrepen. Ik vraag me dan toch af, oké, BTW en invoerrechten, daar gaat de EU over. En dat komt natuurlijk omdat wij EU-lid zijn. En dan kun je over van gedachten verschillen of dat dan in dit kader handig is. Nee, ja, voorzitter, het is toch zo. Wij moeten toch als Nederland zijnde in staat zijn om bepaalde dingen te doen. Al is het maar op een andere manier inzetten van aanbestedingen. Het beter controleren van staatssteun. Er zijn toch dingen die wij zelf kunnen doen, naast al die EU-dingen, die het voor ons MKB beter kunnen maken. Voorzitter, ook staatssteun, overheidsaanbestedingen, allemaal Europees. En ook daar werkt de Europese Unie aan een instrument. Dus ik zet niet al mijn kaarten op de WTO. Ik zet mijn kaarten ook en vooral in eerste instantie op de Europese Unie. En daar kunnen we echt slagkracht op deze terreinen maken. En ik ben blij dat wij nog steeds lid zijn van de Europese Unie. Kijkt u wat er na de Brexit in het VK gebeurt. U heeft vandaag in de krant kunnen lezen een grote oproep van het Britse bedrijfsleven om nu snel de handel weer te herstellen. Want de effecten van de Brexit op het Britse bedrijfsleven zijn desastreus.